Dit is Aafke Posma. Ze had er 8 jaar op zitten voor de Partij van de Arbeid. En nu is het tijd voor wat oors. Ja, privéredenen. Lietse jongen van Fjouwer, die naar squallen, dat was echt tijd voor haar. Een partner die het werkje wil, die had al niks zo'n vrouw die het altijd maar de hart op is. Dus we moeten de rol een keer omdraaien. Hij de Jong zit aan elkaar in de steertebankjes of hij kon alweer afski nemen. Hij had een oorlmoane volksvertegenwoordiger geweest voor de ChristenUnie. CDA Rendet Algram mocht deze periode voor de tweede keer afski nemen. Dit is een definitieve afski. Ik ben maar nog volksvertegenwoordiger geweest en ik zet mij nu in voor de Unieleden in Friesland. Succes. Graag gedaan. De Wielintje voor Ad van der Ham van het CDA en Bert Versteeg van de Partij van de Arbeid. Van der Ham had 12 jaar lang in de bankje zitten, Versteeg tredje hier. Bert Nijboer kreeg geen lintjes. Toch wie hij voor het CDA wolf van belang. Al hier hij net de meeste verbeeldingssprekende portefeuille. Financiën. Financiën is inderdaad een portefeuille waarbij je meer op de achtergrond weet dan dat je in zicht bent. Ik denk als je portefeuille hebt over armoedebeleid, over een weg die al of niet aangelegd wordt, dat je dan veel meer in beeld bent dan wanneer je financiën doet. Waarom naar Aafke Posma? Ze giet maar een goed gevoel voort. Ze had, zo vindt ze zelfs, wel wat bereikt, de Alronieren. Onderzoek naar zoensklachten bij de ATF-brand. Wat blikken die in had dat de mensen die het zwaar maken, daar ook gelijk in hier en dat er goede zorg voor kwam is. En wat ik een belangrijk punt vond, een belangrijk onderzoek en een belangrijke uitspraak van de steden, dat we expliciet het zoutwinning binnen. Morgen worden de nijsteerten geïnstalleerd.